graag oriënteren op onze banenmarkt. Nou, dat wij zullen even als carrière gedaan. Hartstikke mooi al. Moet je nog langer? Ah joh, ja, 4 minuten. De steen al 15 seconden. Nou, ik wil nog wat vertellen dan. Wat moet ik nog meer vertellen? Gilbert van der Zee. Ja, het is Ido en Adeline. Dus je had een party Centrum. en catering bedoel in Arem. Ja. En dit is Sitske Bosman, ze komt uit de Harkema. Heeft meerdere stekpartijen op haar naam staan. Meerdere ongelukken, nou ja, neem alles maar op. Haar huid die zit in de drugs, zit op dit moment in de cel. Haar vriend, nou die zit hier achter me, dus daar zeg ik voor de rest niks hoor. En voor de rest ja, heel leuk gezellig hier. Nou.